Hier had schreeuwen Ron Kouwenhoven Dwanewest met onderzoek en het schreeuwen van hardrijderijen in Friesland. Het begon met een verslag van vrouwelijkshutrijden in 1804 in Ljouwert. Kouwenhoven zocht de familieverbanden op van die vrouwen. Daarbij kwam Ulbe van Dijk naar voren, een boer uit Gouw die in die tijd de meeste prijzen won. En die trouwde met Aaske Terpstra. En Aaske Terpstra was een nazaat van een Adam Ruurt, de boer uit Deersum. En die stond in de 18e eeuw bekend als de Hurtrieder. Dat is een Friese schaatslegende. Dus de kinderen van Ulbe van Dijk en Aaske Terpstra die stammen af van de beste hardrijders uit de 18e en uit de 19e eeuw. En zo zit er meer reetriedbloed in de Frieske game. Nou, ik vind het gewoon ontzettend fantastisch. En ik zeg ook tegen mijn nicht, wat zullen onze vaders en Jootje van Dijk en ook Ulbe van Dijk verschrikkelijk ingetogen trots zijn dat ze zo in de belangstelling staat deze dag. De oerpakersisser had nog net eerder publicaire foto's beschikbaar steld. Die binnen nou ook in het museum te zien. In de 19e eeuw wordt de basis van het joerduistige reetrieden vormen. Het reetrieden is dan, ook boeten de wedstrijden om, heel groot. In Friesland waren de dorpen erg geïsoleerd. Vrijwel alles moest over het water. Het wegennet is zich pas goed gaan ontwikkelen aan het eind van de 19e eeuw. Dus als het winterdag was en er kon geschaatst worden, dan kon iedereen zich ineens over veel grotere afstanden door de provincie begeven. Bijvoorbeeld was er een hele populaire tocht om naar Groningen toe te schaatsen. Dat was een wereldreis die we nu kunnen vergelijken met Amsterdam naar Peking ongeveer.